Wonder en Sally. Mario, Glendy, Peach en Daisy. Coralle, Rijntje, Sally en Wonder en Uniek. Is het wel lekker? Hallo. Zal ik een appel? Dat die ook zo heerlijk dan. Kijk op. Lenny, kom! Hallo? Zonder stolen, hè? Nee, dit is van Hines. Dat is net voorbij. Jeetje? Oh, je wil delen. Pietje. Hier. Korallen. Ze is wel mooi opwaarts nou. Ja, zit er wel heel mooi in. Ja. Uniek. Lekker. Die is dit mooi gestrekt. Sally. Hoe is het bakje? En, oh, thanks erom. Oh, jongen. En Rijntje. Ja, jongen. Eeuw.
Ja. Ja. Er gebeurt iets. Ja? Ja. Er zit een dopmap. Straks hebben we nog eens jullie. Marije. Oh nee, Marije en Mathilde. Dat kan ik het ook goed zeggen. Kankerpatiënten na 2,5 dag is er meer dan 2 ton ingezameld. De initiatiefnemers zeggen dat het vaststaan. Afgelopen weekend werden bijna 112 klachten Marije. Hoe groot is hij? 72. Hoppatee. Kun je die maken? Marije. Marije. Een vierjarige hengst, 1,64 meter. Een hengst die zeer veel rasuitstraling heeft. De hengst stapt en draaft voldoende. In de stap heeft hij voldoende tact. Is hij op dit moment een beetje gehaast. Een fraai exterieur is dit voldoende om de hengst.
Dat is Mathilde. En dit is Marije. Een paard wat groenheden in zijn mond is. Zou iets in de neklengte mogen hebben. De hals is, zou iets meer lengte mogen hebben. Schouder ligt er goed in. De bovenlijn, de rug zal iets sterker mogen zijn. De middenpartij is goed aangesloten. De kruis is lang, ietsje helder. Het voorbeen is ietsje onderstandig. Achter is hij licht zadelbenig. In draf maakt de paard zich mooi en dan maakt hij veel front. Goed voorbeen gebruikt en het achterbeen wordt er goed ondergevouwen. Wordt hij vandaag opgenomen in de strandboek met een derde training. Jammer. Nummer 33 is een paard met een voldoende sprekend hoofd. Ook voldoende lange hals die iets horizontaal is. De schouder ligt er schuin in en is een voldoende van lengte. In de bovenlijn is het paard goed aangesloten. De renderpartij is misschien ietsje strak. Het paard zou in stap ruim voldoende en ook goed door het lichaam. In draf dan zou je meer lichaamsgebruik willen zien en dan moet de achterbenen onder het lichaam worden geplaatst. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in de stapboek met een derde premie. Nummer 38. Mathilde. Met een voldoende edelhoofd, ook een hals die goed geplaatst is. Schouder wat er goed in ligt. Dit is Peach. Moest even spieken, ja? Peach. Korallen. Torenvalk weer dat. Daar is die de rest. Ik kom even zien. Kijk maar even zien letten. Hoe het mooi rijntje is. Hey wonder. Salut. Dit is Rijntje, hè? En Rijntje krijgt haast een voile. Nee, haast, hè? Nou, maar erom denken. Draak. Kom, wonder. Uniek. Er is Peach. Hey Daisy. Mario.
En Glendy. Rijntje, uniek. Wonder. Sally. En korallen. Rijntje. Ik heb Rijntje beurtalarm opdien. Want ze begint steeds meer te kegelen. Oh, braaf. En de andere kant dat het helaas net. Want alleen nog uit deze kant komt molken. Dus het begint nou echt. Nou, zo wordt ik steeds wat warm. Dus het kan zomaar vannacht komen. Of net. Ben benieuwd.